Nou, we staan hier in het park Hoge Veluwe bij Krullenmuller. Omdat ik, ja, ik heb wel wat met dit gebied. Ten eerste hou ik heel veel van natuur. Ik hou ook van kunst. En wat natuurlijk heel verrassend is, is als je hier gewoon, ja, ik noem het altijd maar rondstruinen, want dat doe ik dus altijd. Als je hier rondstruinen, dan kom je bij hele verrassende dingen. Bijvoorbeeld hierachter ligt dan de Steinbank. Wat mij heel erg aansprak, vooral als politica, is dat meneer Stein, die had een hele eigen manier om problemen op te lossen. En dat symboliseert deze bank ook. Er zitten namelijk symbolen in. Er zit bijvoorbeeld een barometer in. Er zit een vergrootglas in en een zwaard. En de barometer is van, ja, je moet gewoon voelen wat is er gaande, wat is er aan de hand. En dan heb je, het vergrootglas is van scherp kijken. Dus ook durven kijken. Ook als je dingen ziet die je niet aanstaat, dat toch te durven onderkennen. Dat spreekt me heel erg aan. Maar ook het zwaard. Het zwaard van om een knoop door te durven hakken. Want dat missen we, naar mijn inzien, nog wel eens in de politiek, dat mensen niet een knoop durven door te hakken, dat ze niet die beslissing durven te nemen. Dus deze plek spreekt me gewoon heel erg aan. Ik heb voorheen, dat was in de jaren 70, heb ik gewerkt op een röntgenafdeling, later op nucleaire geneeskunde. Toen ben ik naar IBM gegaan, daar ben ik omgeschot tot IT'er. Dat heb ik met heel veel plezier gedaan. En weer later ben ik naar Staten gegaan, dat is een onderdeel van ABN AMRO, waar we de hypotheek portefeuilles in het beheer hadden. Nou, vervolgens ben ik de politiek ingegaan, omdat het is altijd makkelijk om te roepen langs de zijlijn. Dus toen dacht ik van, nou, er gebeuren gewoon dingen, dat staat me niet aan, er moet eens wat aan gebeuren. En toen dacht ik van, nou, dan moet ik zelf eens een keer in actie gaan komen. Aan het statenwerk ben ik veel tijd kwijt. Naast het statenwerk ben ik ook Eerste Kamerlid. Dus als ik dat allemaal bij elkaar voeg, nou, dan maak ik weken van 40 tot 50 uur. Dat komt ook omdat we zijn een nieuwe fractie. Ik ben ook een nieuwe politica. Ik heb een enorme dossierachterstand. Die wil ik inlopen. Dus ja, ik ga alles uitpluizen en uitzoeken. En omdat ik gewoon goed beslagen te eind wil komen, want dan ben ik ook verplicht naar onze kiezers toe. En de systematiek van het college. Waar wij trots op zijn als PVV-fractie is dat wij een ander geluid durven te laten horen. Als we het bijvoorbeeld hebben over dualisme. Wat ik mis bij mijn mede-collega-statenleden. Die zijn allemaal wat terughoudend erin. Gaan veel mee met gedeputeerde staten. Dat doen wij niet. Wij durven een tegendraadse mening te hebben. Dan is het wel zo dat we ook die mening echt hebben. We zijn niet tegendraads om het tegendraads zijn. Maar gewoon omdat wij het niet eens zijn met de zaak. En daar blijven we ook in doorgaan. Voorzitter, we stemmen tegen het voorstel. De samenwerking in de Staten die laat wensen over. Ik heb wel de indruk dat er de andere politieke partijen dat die niet geassocieerd willen worden met ons. Ik vind dat wij professioneler met elkaar moeten kunnen omgaan. Ik bedoel ermee, er mogen best wel eens scherpe dingen gezegd worden. En ik vind mensen moeten dat zich niet persoonlijk aantrekken, want dat is gewoon niet de bedoeling. En ik ben er gewoon van overtuigd dat de commissaris, die waakt echt wel over het taalgebruik wat daar gebeurt. En daar heb ik alle vertrouwen in. En ik vind gewoon dat we dingen tegen elkaar duidelijk moeten kunnen zeggen.